Toen wij vanmorgen het lichaam aantroffen hebben, hebben we gelijk een groot onderzoek gestart. 24 rechercheurs zitten op deze zaak. En hier achter mij is de forensische opsporing druk met een minutieus spooronderzoek bezig. Want wat wordt er correct onderzocht? Nou, we hebben natuurlijk een lichaam aantroffen. Nou, dat wordt natuurlijk onderzocht, maar ook alle sporen in de omjouwing die worden heel minutieus in kaart gebracht. Want wat voor sporen binnen er aantroffen? Nou, daar kan ik helaas niet heel veel over vertellen. Maar je gaat wel uit van een misdrijf. Ja, dat geven we zeker vanuit. Ja. Werd hier dat uit blikken? Nou, uit de aantroffen van sporen, maar zoals ik al zei, daar kan ik helaas niet veel over zeggen. Is er ook al meer bekend over de identiteit van de persoon? Nou, we weten net dat het een man of een vrouw is en de identiteit is dus ook nog net bekend. En daar richt het onderzoek zich natuurlijk in eerste instantie op. Wij willen natuurlijk heel graag weten wat deze persoon is. Hoe kan het dat je hem dan net weet of het om een man of een vrouw gaat? Is het lichaam dan sabotatakelen? Nou, daar had het inderdaad wel maar te krijgen. Ja.